Drukke, volle agenda. But what do we do? This sounds dreadful. Nee, je moet je niet bemoeien met mijn speech. It's taken a while. Tijd. Suriname. Hier was ik mee begonnen. Een pretpark in Suriname van 75 miljoen. Zo'n kerel die komt bij je uit de Coffee Tea Investment inlopen, die begint te pitchen, die zegt ik zoek 75 miljoen. Ik zoek 75 miljoen voor een pretpark in Suriname. Bij mij begint er dan een rood lampje te branden achter in mijn hoofd. En dat rode lampje dat zegt, Martijn, deze kerel moet je zo kort mogelijk tijd aan besteden, op naar de volgende. Hier kunnen we niks mee, de kans is heel groot dat hij eigenlijk gewoon lunatic is. Dus we hebben dat heel snel afgehandeld. Een pretpark in Suriname van 75 miljoen. Met een nieuw initiatief waar ik zo nog wat over zal vertellen, komen wij in contact met een ondernemer die ook bij ons bij de Investeerdersclub, eigenlijk kwamen wij daarbij via de Investeerdersclub in contact, Ans. En